gekjes gedoe. Waar heb ik nou zo'n 50 jaar bonnetjes voor verzameld? Zegeltjes geplakt. Putobligaties gehamsterd. De kranten doorgevinkt. Oorlogen overleefd. En verwerkt. Scheep jij me weer met mijn moeder op? Jouw moeder? Mijn moeder, ja. Sinds jouw zoon en ik heb je niets anders gedaan. Nou druk ik me nog mild uit dan me voortdurend en met een hartverscheurende inzet... Ja, laat me uitspreken. Voortdurend en met een hartverscheurende... Vanaf eerder zelfs heb jij je nog maar één enkel doel gesteld en ontkennen die... Kom, houden! Ik hou mijn kop absoluut niet, zolang zij er denkt aanspraken te kunnen maken op een vanzelfsprekende aanwezigheid. Wat doe ik? Ze bemoeien er niet mee. Nou, ze heeft het tegen mij. Ze heeft het tegen mij! Tegen wie anders? Tegen wie anders? Het is volstrekt onzinnig. Ja, onttrek je maar weer. Vlucht maar weer. Duik maar weer onder, struisvogelprak. Ik heb jou jarenlang, zonder dat jij dat zelfs maar vermoedde, durfde te vermoeden, jarenlang heb ik jou... Uitgewoond. Je hebt me geestelijk en creatief uitgewoond, uitgebuit. Terwijl je met je zelfvoldane reet op de levensmalaise zat. Wat is dat voor een uitlopende teverkransje, stuitend, spuitend wijfje? Druip af, misbaksel. Is hier de waanzinsbliksem ingeslagen? Is jullie darminhoudwoord geworden? God, ons bemiddelingsmeneertje. God? God, nee! Pauze. Shit. Hoi. Ik hou van je. Waarom? Omdat. Omdat? Om jou. Maar je kent me niet. Nou, ga dan maar weer naar binnen. Nou, daar heb ik even niks te zoeken. Ah. Dus ik ben het alibi. Wat wil je van me? Jou? Je kent me niet. Ga dan maar weer naar binnen. Ja, dat maak ik zelf van uit. Jij hebt me toen al die brieven geschreven. Ik? Weet je dat niet meer? Wanneer? Een jaar of wat geleden. Iedere dag. 3 maanden lang. En wat schreef ik dan? Weet je dat niet meer? Nee, ik heb jou nooit geschreven. Ik weet niet eens hoe je heet. Dat is waanzin. Dat is waanzin. Gekjesgedoe. Oké, ik ben de archivering, het residu, de boekhouding, zo je wilt, de balans uiteindelijk. Het zal allemaal wel weer op mij neerkomen, maar kwak me niet in de hoek van het damaals. Mijn straten heb ik geveegd om jou een pad te banen. Oh ja? Oh ja? Oh nee, alsof dat Frieske straat in zijn begint, zelfs al jarenlang. Stumper met je waanideeën. Stotterend orakel, zwelgend in je namaakfantasieën. Voegt niets aan de wereld toe, behalve wat kapotte complotten. Alsof jij niet zelf naar die ene arme tieren geworpen. Als jullie nu eens voor één keer... En als het ware via slinkse... Ah, onze tunneldeskundige. Wie? Meneer het middelpunt. Epicentrum van de hunkering. Makelaar in zuchten. Idool van kneuzen en bordelaars. Kunnen we niet jullie en ik als wellicht een gebaar... Een loos gebaar. Een bereid, een eerste schrede... Op drijfzand. Een even, een staakt. Een wie weet... Ik weet gelogen. Haal maar op, windbuil. Treurig niemandsland. Wanhoopsoffensief. Zorgmanager. We zien, we horen. Wat? Ik zie, ik zag, ik hoorde. Dat maak ik wel uit. We zien. Wat? Doet er niet toe. Angst, hoop, hunkering, leven, zuurkool. Om jou. Je kent me niet. Nou, ga dan maar weer naar binnen.
Dan heb ik even niks te zoeken. Ah, dus ik ben een alibi. Wat wil je van me? Jou. Ik ken je niet eens. Je hebt me toen al die brieven geschreven. Niet. Weet je dat niet meer? Dit horen we, zien we. Waarom niet? Waanzin. Wees blij. Ik begrijp dit niet. Wat niet? Dit niet. Wel, dit waar? Dit hier. Dit hier. Begrijp ik niet. Ja, maar dit is niks. Niks. Dit is een fase. Een fase? Ja. Een fase. Van wat? Van dit. Van? Van ons. Van ons? Ja. Ja? Ja. Van ons? Ja. Dat denk ik. Dus waarom help je me niet? Hè? Waarom help je me niet? Hoe? Hoe? Dat vraag ik jou. Nee, dat vraag ik jou. Hoe? Ja. Help. Stop! Is dit serieus? Weet ik niet, waarom niet eigenlijk?